stad, brand en brandweer is een soort profane drie-eenheid. Een van de grootste risico's in steden, zeker in de middeleeuwen, was dat er brand uitbrak. Dan had je wel bepaalde voorzieningen nodig. Brandweerlieden waren noodzakelijk. In de welvaartsmaatschappij werd het een taak van de overheid. En de overheid die liet brandweerkazernes bouwen, zoals hier de Kapucijnenstraat. Daar kwam een brandweerkazerne tot stand die in 1958 door architect Wim Solner uit Roermond is ontworpen en een prachtig voorbeeld is van het nieuwe bouwen. Die kazerne is helaas als functie verdwenen. En daarvoor in de plaats is een kantine gekomen, een nieuwe bestemming gekomen. En die gaan we nader bekijken. De opdracht destijds was een leegstaand pand, wat op een breuklijn stond tussen twee wijken. Om daar weer nieuwe initiatieven in een plek te kunnen geven, ruimte te geven aan een initiatief in een tijd waarin de economie stilstond. Wat daar uitdagend aan was, is van een heel functioneel, minimalistisch gebouw, zoals je het hier ziet, wit en rood, een brandweerkazerne, om daar een culturele hotspot van te maken. En dat met minimale middelen in te richten. Er was destijds, het beleid was een restauratie, verf, betonrot. En wij hebben dat zo herontworpen, samen met onze partners, om daar een volledige hergebruikproject van te maken. De kracht van het pand, deze openheid en dat functionele, dat wilden we graag behouden. Dus de ruimte die hier ontstaat, dus dit is de oude remise, waar de brandweerauto's hun weg vonden dan destijds naar de brand. Die is behouden. Dat is ook de enige brede onderbreking in het zeer smalle straatprofiel. Je ziet wel nog dat er best wel veel vrachtwagens doorheen moeten. Maar het is een kleine opluchting om op dit pleintje aan te komen. De brandweer zelf is heel herkenbaar, dus gewoon de onderbouw en de brandweertoren daarachter. Het was geen uitkijktoren, dat was destijds ook al niet meer nodig, maar het was de droogtoren. Dus we lopen straks binnen en dan zie je daar de wasbak waarin deze brandweerslangen werden gewassen en die werden dan in de toren opgehangen om te drogen. Naast de brandweerkazerne stond nog de oude brandweerflat. Dat was de huisvesting van de brandweermannen. Die zat nog tegen het pand aan. Die is inmiddels verdwenen en daar is nu een hele nieuwe woonwijk ontstaan. Maar je ziet het overblijfsel zie je nog in het pand omdat er een soort pleister aangeplakt is. Ook de oorsprong van pleisterwerk, de pleister, aan de brandweer om deze oude wond te helen. Behalve deze open ruimte en de paal in de hal, waar de brandweermannen omlaag kwamen gegleden, is ook nog deze wasbak behouden. Misschien wel de langste wasbak van Maastricht. Waarin de brandweerslangen werden gewassen. Dus die gingen door die machine erin en eruit, dat weten we niet meer. Maar dit is een hele lange bak waar het in het sopje werd gedaan. En daarna werd het zo de toren ingehesen en daar moest het drogen. Dat waren slangen van katoen. Dus daar moest er altijd lucht bij komen, anders ging het schimmelen. Dus vandaar deze hele constructie. En dat is nu een werkplek geworden. De keuze van de ondernemer. Die vond het zo'n mooi element, die wil het graag bewaren. Maar niet als een soort overblijfsel, maar wel iets nieuws mee doen. Dus het is nu daarom is het ook een glazen plaat geworden.
Als in de zomer is deze remise een leuke plek om te zijn, omdat het gewoon heel prettig is in deze smalle Kapucijnenstraat en een soort ontvangsthalte hebben vanuit de parkeerplaats erachter of vanuit het Vrijthof hier naartoe. Als laatste pleisterplek om nog even te zitten. We hebben ervoor gekozen om die gevel helemaal open te kunnen maken, zodat het plein ook naar binnen toe doorgetrokken kan worden en dat het één grote verblijfsruimte wordt voor dit kwartier, voor het Sphinxkwartier. De brandweerkazerne is een illustratief voorbeeld van de jonge bouwkunst. Het is niet makkelijk om die gebouwen te behouden. In dit geval is dat gelukt. En de herbestemming is een succesrijke. Hier is een kantine ondergebracht, hier is een werkplaats ondergebracht, er zijn verschillende ateliers ondergebracht en er zijn kantoren ondergebracht. Het geheel functioneert nu als een hotspot in dit prachtige gebied hier van de Lindenkruis.